Nou, we zijn hier een tuintje aan het inrichten voor eigenlijk de bewoners van Oostburg en de jeugd. Het is eigenlijk de bedoeling dat de ouderen ook hier overdag kunnen plaatsnemen om een hapje te eten of even uit te rusten als ze een rondje aan het lopen zijn. En de jeugd mag hier straks ook gebruik van maken door middel van spelletjes. We zijn op dit moment aan het kijken of we ook nog spelletjes kunnen vastmaken op de tafels. En dan zijn ze ook nog bezig met een digitaal systeem, dat er aan die wand een soort van grote tv komt, waar jullie dan bij wijze van spreken met jullie smartphone filmpjes op kunnen zetten of misschien spelletjes met elkaar via jullie smartphone kunnen spelen, zeg maar, op het grote scherm. Dus het is eigenlijk de bedoeling dat iedereen er gebruik van kan maken. Into the fire, explain as I turn to meet the power. This time, turning white and senses dying. Pull up. Nou ja, we hebben een klein beetje last van het slechte weer ook gehad. Dus we hebben nu al bijna alle plantjes erin staan. En als dit allemaal een beetje opgedroogd is en er was nog één bank was kapot, dus er komt nog een nieuwe bank. En als die er is, dan gaan we alles netjes gelijk maken en zaaien we het netjes in met gras, zodat alles mooi groen wordt en dan is het eigenlijk open voor gebruik.